Betsy Falen doet in maaien badskippen in het centrum van het Heerenveen. Dan gaat het mis. Mijn voorband gleed 20 centimeter zo het gootje in. En mijn fiets, omdat het stuur blokkeerde, klapte mijn fiets in één keer om. En ik lag met mijn heup op de goot en brak hem. Dus voordat je dus helemaal gerevalideerd bent, ben je een jaar verder. Op de iepen brief in de Heerenveense kranten kregen ze in eigen zissen 15 reacties van lotgenoten. Ze leidt het probleem voor om wethouder Age Hartsuiker. Nou, ontzettend vervelend voor jullie, zo raar gevallen bent. Ja, ik ben echt niet de eerste geweest. Nou, wij krijgen vanuit de gemeente voor dit gebied hooguit 1 tot 2 klachten per jaar binnen. Dus echte klachten. Oh, ik heb er dus in een uurtijd had ik er al 4. Van de Sieverstraat zelf? Sieverstraat, Dracht. De gemeente zei het net onsprakelijk te wijzen omdat de stritten voldoet aan alle veiligheidsnormen. Zit de gemeente hier extra naar de stritten en naar de inrichting? Nou, ik heb deze mevrouw beloofd dat zij een oproep dient voor klachten. Dat zij met u die e-mails en de klachten die ze binnenkrijgt, dat ze die met u deelt. En dan worden we er eens even goed naar beschermd. De deskundigen die zeggen het is veilig, het is goed aanleid, er zit geen ongemak in, geen kapotte stin. Vrouw Falen hoopt dat meer mensen reageren zullen op haar iepen brief. Ze oerwagen het juridische stappen als de gemeente alsnog net oer de bregen komt en haar onkosten vergoedert die ze vanwege haar revalidatie maatje mast. Ik zit nu al op €1500. En wij hebben gewoon een modaal inkomen. Het is een hele hoop geld.